vroeger, toen ik naar de radio luisterde, was een discjockey een soort ontastbare persoon op het troon. En die ging me jou even vertellen wat het weerbericht ging zijn en zo. En ik heb dat in het begin ook nog wel gedaan. Maar dan kreeg ik het meeste reacties eigenlijk als ik uit die rol schoot. Als er iets misging bij de lokale omroep. En dan krijg je sowieso niet zoveel reacties, maar meer een beetje van de mensen. Daar op de werkvloer, die zeiden, ja, dat was leuk. En ik dacht, dat is helemaal niet leuk, het ging mis. Maar ik voelde wel aan alles, oh ja, dan ben ik mezelf, dan stap ik uit die rol. We hebben besloten om nog een podcast nummer 2 te maken, want het waaide te hard. Nou ja, en we lulden lekker. En we lulden lekker. Oh, ja. We gaan voor het eerst een opname doen met geluid in het vliegtuig. Ja. Ja, en Mr. Radio, die is eigenlijk een perfecte proefpersoon van hoe gaat het met geluid? Want het is ook de eerste die op Spotify komt, heb ik begrepen. Ja. Zo is het geluid. Maar het is leuker als je kijkt, denk ik. Maar dan nog wil je het goed kunnen horen. Dus ja, ik ben benieuwd. Het is een leuk experiment. Precies. Dus luister je op Spotify, dan is het gewoon veel vetter om op YouTube te gaan kijken. Want daar, daar hebben we beelden van het vliegen. En we hebben heel veel moeite gedaan met 4K-camera's. Dus zeker de moeite waard. Check de podcast Hoogvliegers op YouTube. En dan gaan we verder met aflevering 2 opnemen. Okay. Veel plezier! Ja, dat vliegen, daaraan heb ik gemerkt hoeveel impulsiefheid, onwetendheid, niet goed kijken, niet goed luisteren, niet goed onthouden. Ik ben daar echt geconfronteerd met al mijn tekortkomingen bij het vliegen. Want alles moet perfect. Ja. En bij de landen is het ook omgedraaid en dat was helemaal leerzaam. De eigenaar van het vliegveld die zei, Thierry, ga leren dat je alleen maar mag landen wanneer je landing perfect is. Elke keer als je al voert dat die niet perfect is, doe je een go-round. Je gaat alles omdraaien en dan ga je perfecte landingen maken. Ja. Want ja, als perfectionist, hij moet landen, je moet landen. Ik mag elke keer landen, anders heb ik gefaald. Ja. Wat me lastig lijkt is dat je, kijk, hè, in de zelfontwikkeling en zo is routine top. Alleen dan gaat het automatisch, hoef je er niet over na te denken. En maar kan het ook niet zoveel kwaad, weet je wel? Terwijl, ik kan me voorstellen dat in dit, mag je bijna niet op routine gaan, want... Dus dit is zo'n mooi proces geweest. Ja. Van onderbreken we al persoonlijkheidsontwikkelingsjunkie. Ja. Nu moet je opeens met checklisten gaan werken. En dat merkte ik dus. Mijn grootste valkuil was routine. Ja. Ik kreeg echt een error op een moment van, nee, we moeten de andere baan, hebben. Ja, prachtig. En daarom dacht ik, oké, dan ga ik er nog een schepje bovenop, dan ga ik noem naar helikopter, nog moet ik er. Kom nog meer uit mijn patronen. Ja, heerlijk. Oké, dan gaan we eventjes de engine run-up doen. Ja. Park and brakes up. Fuel selector to the right. Engine instruments check within limits. Alles staat in het groen. Dan ga ik het gas open doen. Met de remmen op. Zitten we op 4000 toeren vol gas. Dan laat ik met de schakelaars kijken over wat er gebeurt. De drop minimaal is. Stekers. Tweede. Ook binnen de range. Oké, dat gaat allemaal goed. Dan hebben we alles in het groen. Gaat weer terug. Dan hebben we de flaps. De vleugel, om het zo te zeggen. Meer oppervlakte. Kunnen we langzamer vliegen. Krijgen we meer houvast in de lucht. Flight control. Controleren of jouw knieën niet in de weg zitten. Dat was met de Alistair uitdrukking. Issue. Dan kijken we of de ailerons werken. Het stuurgedeelte. Naar boven, naar beneden, links, naar rechts. De trim. Het opheffen van stuurkrachten. Dan hoef ik niet zo hard te trekken. Omdat de wind, dat wordt dan... de display gaat naar full. Zodat ik alles goed kan zien. Transponder. Goed. Fuel selector. To the left. Landing lights. En aan. Ziet ieder ons sleutel staan. Both parking brakes gaan off. Kunnen we... Weer eerst kijken of er wat aankomt en daarna pas wat zeggen, Thierry.
komt nu niemand aan. We moeten ons dus bewust van zijn dat er bewolking is. Wij gaan onder de bewolking vliegen, dus wij houden iets van 1000 voet aan. 900 en 1000 voet, dat mag. Als we buiten, 1000 voet houden we aan. Dat is de minimale hoogte boven dorpen en weet ik veel wat, waar we toch niet boven gaan vliegen. Maar stel, eens even kijken, geen verkeer, verder rest. Dit heet VFR, dus we vliegen op zicht. Dus als jij een vliegtuig ziet of een vogel, dat kan je mij melden. Want er is niemand die ons daarbij helpt. Tenminste, daar moeten we niet van uitgaan. Oké, geen verkeer, dan gaan we dat melden. Bob Hotel 4, Victor 2, lining up runway 23. Kijken. Sorry, zeg het verkeerd. We gaan backtracken naar de runway 23, sorry. Ik toch eventjes zo doen. Dit is dus het kutte met de wind komt dus daar vandaan. En dat snapte ik dus ook niet. De windmolen die het hardst draait, daar komt dus de wind vandaan. Ja. Dat is gewoon basiskennis die ik op school had, maar school interesseerde mij geen ene fuck. Dus ik snapte niks van wind en windmolens en weet ik van wat. En dus ja, mijn instructeur zei, maar je ziet het toch? Ik zie het niet, ik snap het niet. En dan herkende ik de windmolen niet van de achter, weet je wel. Dan dacht ik, dat is de voorkant van de windmolen, weet ik veel wat. Maar zo'n zak zie je het heel erg goed. En de wind is nu een stuk minder, dus we hebben echt geluk gehad. Er staat bijna geen wind meer. En vanochtend wel. Nou, de windzak, die staat dus die kant op. Dus de wind komt daar vandaan, maar dan zie je ook aan die windmolen. Ja, en de baan, die staat dus die kant op, of die kant. Nou, je zag net dus dat er iemand zo landde. Ja. En Thierry was met jou in gesprek. En Thierry ging bij die kist staan. Ja. Maar ik moest dus die kant op rijden. Ah. En dan zie je dus alweer, Thierry is er niet. Full focus bij. En daarom is het mooi dat ik jou nu uitleg geef. Want dan moet ik nog een keer nadenken. En dan denk ik, het klopt niet. Ja, er is niks aan de hand, want de wind komt daar vandaan. Dus als ik hem wel had uitgevoerd. Je hebt gewoon een crosswind. Precies op de 11, dus het maakt niet zo heel veel uit. Maar als je heel goed kijkt, dan zie je net iets meer dat we 230 beter kunnen pakken. Op Hotel 4, take the two lining up runway 23 for departure. Ja, dus elke keer analyseren, landing, matig, geeft een 7, wat kon er beter. Ja, en de volgende landing die ik had was de 10. Ja, en dat is super, elke keer. En dan wil je nog wat filmen of zo, of gewoon genieten? Ik ga genieten, ik wil, maar fuck ik jouw opname als ik de... Ja, dat is wel waar, ja. Want Alistair zat de hele tijd met een mobiel. Nee, oké, dat zou ik niet doen, Ja, en je kan gewoon een videootje van de Alistair, kan je doorsturen en dan precies hetzelfde beeld. Nou, dat is natuurlijk niet waar, maar... Bijna. Lijkt zo op elkaar. Nee, is goed. En die mag gewoon lekker. Ja. Oké, power on. Airspeed alive. Dat we de snelheid zo opkomen... Dat die eigenlijk al een beetje uit zichzelf los gaat komen. Dat is dus nu nog niet. Dan blijven we recht op de baan. En nu... Dit is los. Ga ik hem plat leggen, zodat we snelheid opvoeren. Woo! Nu ga ik in één keer omhoog trekken hoor, want nu hebben we snelheid 2. Ja, dan voel je dus die wind. Van die windmolens, van de bomen, wat thermiek wat je dan hebt. En dit is dus sportief weer, want ik moet nu opeens wat doen. En de flaps gaan omhoog. Dan gaat het vliegtuig weer wat naar voren toe. Obstacle ahead. Pull on. Kijk, dit hoor je dus. Obstacle ahead. Maar ja, het is helemaal vol. Ja. Obstacle ahead. Pull up. Hotel Victor 2, leaving the circuit.
Okay, dus dan gaan we de snelheid gaan we nu naar 1000 voet opvoeren. Dan hoeven we in ieder geval niet meer op de hoogte te letten. Want dat houden we gewoon aan. Dan gaan we de radio, 124. Vogels daar, 124.300. Die zetten we erin. Drop Eagle op er toe. Eagle 1, 2. Zit we alweer op 1100, omdat Jerry iets anders heeft gedaan. Met afgeleid en ook nu alweer naar beneden. Zo gaan we. Heel snel afgeleid. Other an objective for 3000. Dat is UNH, de 1009er. Nu al in Amsterdam. Ja. En dan wachten we totdat die uit gesprek zijn. En nou, ik hoor niks meer, dan ga ik mezelf oproepen. Heb je daarmee een beetje pap-hotel? Of ik het toe midden meer? Hotel 4 Victor 2, hello, stand by. Ready by. Geef dan een aanval naar. Ik heb het te druk. Ik heb geen tijd voor jou. Weet je wat het enge is? In de tussentijd. Kijk, ik doe hem even uit. Hotel 4 Victor 2, pass your message. Hotel 4 Victor 2 is a microlight VFR, millimeter 2 POP, 1200 feet, stand by for flight info. Hotel 4 Victor 2, roger, identified, however altitude is not showing. Recycle transponder, please. Amsterdam QNH 1008. Are we showing now, Papa Victor 2? Affirm, but your altitude is not showing. So your mode Charlie is not showing. Just correction, mode Alpha is not showing. And Papa Victor 2 is now identified at 1,300 feet. Squawk 7020. 7020, copy. Papa Victor. And to be sure, the QNH 1008. Grenade 1008, Papa Victor 2. Heb je twee keer Papa Del, Papa Delta, hello again. Papa Del, Papa Del, hello again. Amsterdam QNH 1008. 1008, de top of all to direct trade. One aboard, met anyone out. Papa Del. Good sir. Aan het dan, hele goede middag, de mapoort. Hij zal even op maat of transponder vragen. Ik heb mijn transponder af en toe uitgezet, want die hoor je anders door de podcast de hele tijd heen luisteren. Dat is ook weer zo kut. Brother identify North East South QNH 1009er. Liner, all born for. Ja, wat ik dus wilde zeggen is, Desiree, de beste vriendin, die had ik naar Tony Robbins toegestuurd. Ja. Zij, ik weet niet of ik dat de vorige keer had verteld. Wat ze vroeg aan mij, joh, Thierry, ik ben ondernemer nu. Zou ik me het beste kunnen ontwikkelen? Waar kan ik in groeien en weet ik veel wat, waar heb jij het meest aan gehad? Dus toen zei ik van, nou, ik zou naar Tony Robbins gaan. Daar heb ik het meest aan gehad. Zij zei, ik geloof je gewoon, ik ga het doen. Ik heb er geen geld voor. Toen zei ik, weet je wat je dan helemaal moet doen? Moet je nog een duurder kaartje kopen? Want dan krijg je nog meer pijn, geen nog meer. En dat deed ze gewoon, hè. Dus ze had een best wel duur kaartje gekocht. Had daar geen geld voor. De eerste dag vond ze er geen reet aan. Nou, dan had ze tegen deze regen gezegd. Want ja, ze had het eigenlijk alleen maar gedaan omdat ik het zei. En ze geloofde mij. Dus de eerste dag ging zij toch met weerstand erin. Wat een rare secte. Weet ik van wat. Dus zij belde deze regen om. Ze zegt, ik denk dat ik naar huis ga. Want zo extreem, want ik vind er geen reet aan.
Toen zei ze, nou ja, ik wacht er nog tweede dag af. Dus zo extreem was het, hè. Tweede dag belde ze deze reden op en ik was erbij. Ze zei, dit is het extreemste wat ik ooit heb meegemaakt. Dit is geweldig, ik ben helemaal op, bla bla bla. Weet je wat mijn reactie was? Oh ja, want ze zei, deze, je bent dom geweest dat je niet bent gegaan. Dit is zo zonde dat je deze kans hebt laten, dat zei ze. Nou, ik kon wel janken toen ik dat hoorde. Zoveel emoties kwamen er toen boven. En een maat van mij zei al, dit is deze redenreis. Jij kan het wel zeggen, maar ik had helemaal in de hakken in het zand. De beste vriendin moet zeggen, dit is het beste wat me ooit is overkomen. Exact. Nou, en het enge is dus, ze zei, ja, om nog kwetsbaarder te zijn. Ja. Ik zat in een auto en die vriendin Sarah die zei, Jerry is geweldig en we moeten gaan. Papa, houd dat op. En vervolgens... Verified at 700 feet, same direction, slower move. Ook naar de radio luisteren. Vervolgens zei Desiree, nou, ik ben op. Ik, okay. ik wil wel met je meegaan. Dus ik gelijk kijken, bleek er geen live edities meer te zijn. Nog niet gepland. Ja, nou ja, normaal gesproken is dat gewoon altijd gepland. Ja, ja. Elk jaar is het gepland. Maar dit wat jij nu zegt, dacht ik dus niet. Dus ik ging gelijk, ik zei, door jou, mijn patroon, dit is mijn patroon. Door jou hebben we deze kans, dit was de laatste keer. Nou, en dat is een verkooptruc van succesgids, hè. Ja. En van de Success Resources. Dus de laatste keer, zijn stem is kut. Hij is helemaal over naar Zoom calls. En dat is hij ook, hè, want David Destiny wordt, heel veel wordt niet meer live gedaan. Dus ik ging in mijn standaardpatroon in de auto. Ik was boos, ik moest huilen. Ik ben zelfs uit de auto gelopen. Ik ben een rondje opgegaan. Wat normaal gedaan, maar kon je... Ja, dit is echt... En dan zeg ik het gewoon in de podcast. Nee, Thierry is niet mooi. Thierry is niet perfect. Thierry heeft emotie. En normaal gesproken werd dat nog erger. En dan zei ik dingen waar ik helemaal niet trots op ben. Nu ben ik weggelopen. Want dat is beter dan lelijke woorden zeggen. Ja, ja. Dus, maar ik zei wel, door jou hebben we een mooie opportunity gemist. Dus weer deed ik haar pijn. Terwijl zij zich mooi had opengesteld. Eindelijk. Mensen die een beetje op mij lijken, houden er eens rekening mee dat dit soort patronen... Abdel Niner 4-4 of zo. Ja, naar boven kunnen komen, ja. En daarom heb ik deze podcast gestart. Ik wil dat het leerzaam is. Patronen herkennen, patronen, mensen modelleren. Maar de lelijke dingen van mij, van jou, dat zijn leerprocessen. Ja, ja. Nou ja, kijk, en wat ik goed vind dat je zegt, en dat vind ik soms wel verneukeratief hoor, maar dat patronen, dat zijn echt baantjes, die paden die altijd in je hoofd zullen blijven. En tuurlijk ga je nieuwe paden maken, dat kan allemaal. Fantastische euro. Maar op slechte momenten blijkt dat ene pad er toch nog steeds te zijn. En dat, ja, dat vind ik wel vanuit creatief. Ik bedoel, ik kan me nu niet voorstellen meer dat ik ooit een sigaret opsteek. Maar ik vind het juist wel goed dat ik er lucht aan geef en ruimte aan. Dat ik me wel kan voorstellen, juist om dat tegen te gaan. Want anders dan is het bij de minste beste weerstand of tegenslag. Maar nu, als ik, ja, ik hoop het. Ik denk dat bewustzijn is het begin. Je kan het niet echt tegenhouden. Maar wat ik me even afvraag aan dit verhaal, want dit is voor mij. Is dit een soort apotheose in de jaren bij elkaar ontmoeten? Dat jij graag haar mee wilde krijgen. Ja. Heb jij nu door deze uitval, want dan gaan we vanuit dat Tony Robbins echt nog wel een showtje doet. Heb je het nu vernaaid, denk je? Nee. Nou ja, en dat is dus de groei van Desiree geweest. Die denkt, ja, de Jerry. Heb je Jerry weer? Geef ze terug. Ja. Roger, no worry. You're all in the clear. En daar leer ik van. Okay. Daar hebben we het over. En Sarah, die zei, Jerry, toen ben ik weer emotioneel. Die zei, ze zijn nu bezig. En dat is allemaal opgezet natuurlijk. Weet ik wel, op de laatste dag zei ze, verrassing, we hebben toch iets in Duitsland georganiseerd. Volgend jaar september, wat helemaal buiten de standaard dingen is. En
Het zou best kunnen dat dat echt de laatste keer is, want hij is al aan het afbouwen. Dat zie je gewoon aan het hele programma. Ja. Toen dacht ik, oké, dan moet ik meer dan een jaar wachten. En Desiree die zei, als het ooit fout gaat tussen ons, weet dat je mij daar kan vinden. Nou, die deed natuurlijk ook fucking veel pijn. Wow. Dat is... Maar ik doe haar pijn en zij doet mij ook pijn. Ik kan het zeggen, want dit is wel... Dat heb ik nodig. Ja, oké. Okay. Ja. Oh, wat een gekke. Ja, en even de nerdgelul, maar wat voor van al zijn verschillende soorten seminars, welke is dat dan in Duitsland? UPW. Ja, en ik wil ja, dat is voor Date with Destiny is het mooiste. Ja, dat heb jij. Ja, en die is... Die doet hij niet meer. Nee, die doet hij alleen maar via Zoom. Ja. En die is... Ja, in Australië en Amerika. Texas en Australië is het nog wel. Ja. Maar ja, dat is best wel ver. Ja. Ja, en dat wil de Desiree nog niet. Misschien dat over 2 jaar komt, 3 jaar, whatever. Maar dit hebben we dus nu. Ja, en die vriendin van Desiree die zei dus... ga boeken, wat ze wil. En zij zei dus tegen mij, ik wil daar naartoe. Nou, toen kwam er gelijk weerstand van... de vorige keer heb ik gedaan zonder overleg en weet ik veel wat. Maar gisteravond toch, ja, ze heeft toch nu toch gezet. Dus ik gelijk diamond kaarten, gelijk de beste plekken bij Tony. En nu nog, as we speak, dat is eng hè. Nu is het, en dat doet hij altijd, 2 kaarten voor de prijs van 1. Dat doet hij altijd als een seminar is afgelopen. Dan heb je wel rugkaarten, dan heb je gold en zilver, dat zijn lage rangen. En als ik iets heb geleerd, is het niet meer de laagste rangen doen. Want dan kom je dus ook bij het publiek die... Het even wat minder willen. Ja, die hebben minder... Daar vind ik wel ver aan dat je het zegt. Komt die? Nee, want ik heb het ervaren. 2 dingen. Ja. Het zijn mensen die vaak nog in loondienst zijn, naar het ondernemerschap willen, die tussen 2 dingen in zitten. Dat heb ik gemerkt. Dus echt uit ervaring in 2019. En een ander iets is... in het publiek zag ik dat de mensen die op gold zaten wat passiever zijn dan helemaal bij Tony. Want daar word je nog meer, daar is je hoger. En daar heeft het mee te maken. Dus dat zijn niet slechtere mensen, armere mensen, weet ik veel wat. Maar wel minder, doen ze mee. Je ziet ze echt, dan wordt er gedanst en dan zien ze, heel veel zie je er dan zitten. Ja, ik ga hier niet mee. Nee, ik bedoel, jij bent er geweest, dus jij kan het beoordelen. Maar ik zit gewoon eventjes zelf te denken aan mijn vakgebied. En dan hebben we het over muziek. Ik snap dat het heel wat anders is. Ja. Daar zijn de beste tickets. Achter. VIP, waar je echt het beste uitzicht hebt. Nou, geloof me, dat is niet de plek waar het meeste aan is. Want juist diegenen die hebben gesprokkeld voor dat kaartje, die echt... is het echt een bijzonder... Ik ben het helemaal met je erbij. En dat zeiden mensen ook tegen mij... Thierry, jij had zoveel pijn de vorige keer. Hoor je mee dat je daar nu bijna niks uit gaat halen. Omdat je gewoon een beetje... Ja, een beetje blasé. Op een goede manier. Hè? Ja. Je bent gewoon gestegen. Ja. Maar goed, ik snap wat je zegt. Als je het kan leiden, dan moet je het doen. Jij snapt wat ik probeer te zeggen. Absoluut, maar ik ben het eens met jou. Wat jij nu zegt. Dan zijn we... Dankjewel. En een ander iets wat ik jou wil vragen, en heb ik echt al best wel lang zit ik daar aan te denken, al maanden. Oké. Okay. We hebben best wel veel met elkaar gesproken, en jij stelde me een vraag, en dat is, kan je me nog herinneren, Thierry, ben jij wel eens verslaafd geweest? Weet niet of je die nog kan herinneren, dat je in mij op het terras, toen zei ik nee. Ja. Dat was het moment waarin ik niet eerlijk tegen was. Oké. Okay. En ik ga me ook voorstellen dat de verbinding vanaf dat moment iets minder was. Want aan de andere kant is bijna iedereen... En ik ben wel eens een keer verslaafd. Maar ik weet niet, toen kom je te dicht bij mij. Nee. En toen heb je weggeduwd. Nou, dat vind ik eerlijk dat je het zegt. Kijk, ik dacht vooral van, nou ja, misschien niet in een verslaving die in wat verslaafd zit. Maar dat jij, zoals je net ook zegt... neurotische paden heb. Daaraan. Nou ja, dat is ook een soort verslaving. Ja. Maar je maakt me wel nieuwsgierig. Wat is wel jouw verslaving? Kunnen mensen wel raden. Dat is net zoals met... ik zit nu op bijna 6%
percentage. Ja. Kijk maar op de camera. Ja. Super druk. Dat is een soort verslaving, maar drive. Dat is het dus. Kijk maar eens naar een vliegtuig. Oh, Thierry vindt het weer wat saai. Thierry gaat zijn helikopter bevechten. Thierry moet altijd druk opleggen. Ja. Binnen 4,5 maand helikopter bevechten. Thierry heeft een adrenaline verslaving. Ja. Ik ben nu 5 keer uit een vliegtuig gesprongen, nu wil ik uit een helikopter springen. Ja. En dit is zo gevaarlijk. Ja. Gewoon wat grenzen verleggen. Ja. En met het vliegen ook, dat zei ik zoek grenzen op. Dus ook met dit weer, ik moet een checklist hebben, want een van mijn patronen is bijvoorbeeld, ik heb routines nodig, zware ochtendroutine, zware avondroutine. Dus mijn patroon waar ik moet uitkijken, vooral bij het vliegen werd dat blootgelegd. En niet... Sir 2, Amsterdam, momentje. Oké, er wordt even een... Hotel, momentje, go ahead. Want blijkbaar zijn wij dat. Your transponder is no longer showing radar contact at low. To try and recycle your transponder, please. Wordt jij, ik ga zo aan het vliegveld doen dat. Dankjewel, papa, ik toe. Ja, van de radar af, hè? We zijn van de radar af. Ja, en als je dus onder de 1200 blijft, ik heb mij aangemeld bij Amsterdam, omdat ik wil weten wat er gebeurt. Ja. Maar ik heb de transponder tijdelijk uitgezet, omdat hij de hele tijd door de podcast heen gaat jekkeren. En dat mag als je onder de 1200 voet blijft. Maar omdat ik me al aangemeld bij Amsterdam, zegt ze, gaat het wel goed? En dus zeg ik gewoon... Ik ga wel terug naar het vliegveld, want dan gaan we toch door, want we gaan toch die uren vliegen. Ja. Maar dan laten ze ons nu met de rust en dan kunnen wij gewoon de opname doen zonder je tik. Want ik heb heel leuk precies het vliegtuig gepakt, waarbij dat regelmatig hoort tik. Mag ik even zeggen dat ik het een waanzinnige ervaring vind om een goed gesprek te voeren en dit gaat ook echt best wel diep. Terwijl we echt letterlijk in een soort... bubbel zitten die aan het zweven is over Nederland. Ik vind het waanzinnig, Thierry. Ja, dankjewel. Ik vind het echt... Maar goed, we hebben het over een intens onderwerp. Verslaafd aan adrenaline. En de routine hebben we het over. Maar wat is... Dat denk ik dan altijd bij verslaving. Welke verslaving ook. Wat zit erachter? Wat ligt er aan ten grondslag? En waar het zich in uit, of dat nou seks, drugs, eten, whatever... Erkenning, denk ik. Maar dat komt ook omdat je dat super vaak hoort. Mensen die zoveel extreme doelen stellen. Die zoeken, die hebben een urge naar erkenning van papi en mami en weet ik veel wat. Dat zie ik denk ik. Ja, want als ik kijk naar mijn ouders, dan zijn die niet complimenteus. En als ik de andere podcasten bekijk. En de mensen die een beetje op mij lijken. Dan vraag ik van, joh. Krijg jij regelmatig complimentjes van je ouders? Dan is dat antwoord nee. Dus die zie ik wel. Maar ook richting mezelf. Ik ben super streng voor mezelf. Ja. Voor jou, voor iedereen om me heen. Al mijn dierbaren. Nou, ik heb je net met je zonen gezien die je technisch ondersteunt. Goh. Ja. Ik ben wel dat dat moet kunnen. Want het was gewoon, het kon allemaal prima. Ja. Maar het is gewoon een bepaalde... Als je er maar bewust van zet. Exact, man. Exact. Mijn honden kan ik loslaten. Heb geen riem nodig. Wat doet Thierry? Strakke opvoeding. Ja. Ze luisteren. Ja. Heel consequent ben ik. In patronen. En ze hoeven geen loopje bij mij te nemen, want ze weten wie de baas is. En dat is... uiteindelijk zijn dat de liefste honden. En daar geloof ik ook heilig in. Ik bedoel, ik word dus vader, dus ik ben dit heel erg aan het analyseren. En ik geloof daar heilig in. Duidelijkheid voor een kind is dat is ook liefde geven worden. Maar ik snap wat je zegt, erkenning. Ik herken dat ook wel een beetje. Je komt een beetje je bent niet goed genoeg-achtige trauma's die eigenlijk een hoop mensen op deze planeet hebben. Ik geloof, want ik herken het ook heel erg, dat er ook nog wel iets in zit als echt wat voelen. Hè? Dus dat is het lekkere van adrenaline of dit soort dingen, extreme dingen opzoeken. Dat je dan wat meer voelt dan in een normalere setting. Dat vind ik wel goed als jij zo bezig bent met persoonlijke ontwikkeling. Heb je ook gewoon je meditatie gewoon een beetje je... Ik kwam weer tot een ontdekking gisteravond onder de zonnebank. Ja. Wil ik weer een tipje meegeven voor de luisteraar. Hij is heel simpel.
Maar op mijn 39 staat, ik heb dus niet door, jongen. Ik lig onder de zonnebank. En ik denk, hoe kan het dat Thierry zo slecht slaapt de laatste tijd? Nou, enerzijds omdat ik calorieën heb. Dus ik heb honger. Maar aan de andere kant, ik word regelmatig wakker. En dan moet ik mijn journal pakken. En dan moet ik uitschrijven wat al mijn ideeën zijn. Normaal gesproken ging ik gelijk achter de computer in de actiestand de dingen uitvoeren. Ja. Nou, dat was nog triester, want dan ging ik al 4 uur s'nachts weer werken. Ja. Daar ben ik van teruggekomen, want dat slaapt nergens op. Dus ik pak nu journal. En dan ben ik alsnog een half uur alles van alles aan het uitschrijven. Mijn hele hoofd leeg maken. Toen dacht ik, waardoor komt dat? Oh ja, ik snap het. Thierry rent door zijn leven. Ja. Maar te weinig reflectiemoment over de dag. Ja. Waardoor ik mijn hersenen te weinig laat... zijn werk laat doen. Ja. Van, hoe kan ik dus om 11 uur gaat hij opeens ratelen. Ik dacht, hoe simpel is het leven, gast? Ga stilstaan om 3 uur. En mijn normaal was... mijn patronen waren 's ochtends, ochtendritueel. Eerst een ijsbad en dan mediteren. Ja. Ik heb dus als persoon, mijn lichaam zegt, mijn geest zegt... Thierry, niet voldoende. Om 3 uur, nog een keer. Even rust pakken. Ja, mooi. Ja. Dat is precies, het is weer een mooie... Al door het vliegen. Dat zou ik nu even niet doen. Maar ik bedoel er veel meer... Nou, maar als je tot rust komt. Exact. En het overzicht hebben, en het is natuurlijk vaak de vergelijking met dat wolkjes je gedachten zijn. Maar ik zie het ook wel een beetje als letterlijk even je leven overzien. En daardoor niet denken, oh, nog dit, dat, zus, zo. Want je weet gewoon, het is er allemaal. Het mag er zijn. Ja. Daarin zakken. En daar hakken met Jay Francis over in het vliegtuig. Hij zegt... Ja, mijn kernwaarden zijn vrijheid en dat hebben we gezien tijdens de corona ook. Uitgesproken mening om jullie eerlijk te zijn, ben ik het met... Het is heel mooi om mij... Ja, hij brengt het heel mooi liefdevol. Ja. Zo, heb je hem al op koekeroe gehad? Nee, omdat ik... ik zeg niet dat het nooit gebeurt. Ik zit er toch wel aan te denken om juist een soort... bekende mensen koekeroe versie te doen, omdat iedereen is bezig met spiritualiteit. Maar mijn podcast is toch wel heel erg zij die een boek hebben geschreven of een bepaald programma hebben. Hij heeft een paar keer een hoorn uitgekocht, toch? Dat weet ik was erbij. Ik ben helemaal niet koud. Ik weet niet, het is echt een wijze bewuste keuze, maar hij is nog niet geweest. Nee. Maar ik vind hem een mooi mens. Ja, absoluut. Een van de, tot nu toe, mark my words, ik ken duizenden mensen. Een van de mooiste mensen die ik ooit heb ontmoet. Ja. Het is ook omdat hij zichzelf ook uitschakelt, weet je wel. Het gaat hem er niet op dat hij nou zozeer geliefd is. En verbinding is gewoon iets wat hij supergoed doet. Hij zal genoeg mensen tegen zich in het harnas hebben gejaagd. Maar ik vind altijd zijn social media post... geven we sowieso een glimlach, dat is wel lekker. Maar ook altijd een soort, zo had ik het nog niet gezien. Of gewoon eventjes het totaal omdraaien. En dat vind ik heel mooi. En het is echt een performer. Ja. Leuke gast. Ja. Gaat allemaal goed en zo, want inmiddels klettert de regen tegen de vooruit hier. Ja. Kijk maar eens naar de bewolking. Is alleen maar een klein beetje... Het was gewoon een gedachte die voorbij kwam. Ja, ik bel me even af bij Amsterdam. Albert Loop, hoor ik de tour approaching Middenmeer, request every TK. Van ik dat ook, voor je zijn ze proef, tot zien. U ziet geen ze proef, tot in. Papa, ik dat toe. Het is wel leuk hoe het echt helemaal in zo'n soort standje gaat. Robert? Ja, mooi. Ja, super mooi. En daarin had ik echt zoiets van, dit ga ik echt nooit leren. Want dan ging het heel snel en mijn hersenen konden dat allemaal. Dan ging de toren tegen me praten. Ja. Dan kreeg ik 3 instructies om Lelystad met de helikopter. Nou, de helikopter is al meer gehaald. Als in je hoofd. Ja. En dan wordt er gezegd van, je mag over de landingsbaan heen. En dan mag je naar de taxibaan die. En daarna moet je dit nog... En dan krijg je die instructies van hem. En dan moet je dat dus herhalen. Ja. Dan moet je weet ik veel, 4 dingen tegelijk tegen hem zeggen. Terwijl je met de verdiening bezig bent. Ja.
Dus dat was zo'n leerproces. Ja, en ja, goed, dat moet ik dan wel weer zeggen. Ik ben wel benieuwd, want dit is dan wel weer iets... Ik zou bijna zeggen, dat is heel goed voor de adrenalineverslaving. Dan kom je wel in je trekken qua wow. Caution. Wil je er vanaf komen? Dat je het wel nu echt als een soort verslaving doet? Kijk, ieder mens, adrenaline of eigenlijk meer dopamine... Dat zijn natuurlijk stofjes. Nou ja, daar gaan we goed op. Maar je wil er niet vanaf komen gebruiken. Nee, ik ben me er bewust van. Al mijn dierbaren vertel ik het. Vertel jullie. Kan iedereen mee in de gaten houden. Op alle vliegscholen heb ik verteld. Voordat ik de opleiding helikopter begon, zei ik... Joh, ik ben iemand die grens opzoekt. Weet ik van mezelf. Hou daar rekening mee in mijn opleiding. Wat een sport van Douwen en Rauw. Ja, dat ik grenzen opzoek. En dat ik af en toe... Dat de mensen kritisch tegen me moeten mogen zijn van... Joh, heb je het weer gecheckt? Bla, bla, bla. En dan denken, godsamme, weer het bemoeien al. Maar prima. En deze reden doet dat ook. Ja, dat moet je gewoon zeggen. Wat zijn je zwakke punten? Gewoon vertellen tegen iedereen. En dan word je geholpen in het leven. Ja. En daar heb ik af en toe coaching op gehad. Op al mijn zwakheden probeer ik wel mentoren en coaches te zoeken. Ja, één op één. Ja, goed. Altijd de beste in de zwak. Maar dat is ook weer een eigenschap van Thierry. Ik ben masochistisch. Nee, dat moet je niet zeggen. Ik doe af en toe masochistisch. Ja. Masochistisch is trekje. Ja. Af en toe horen jullie absoluut, hè? Dat zijn gewoon de windmolens in Nederland. Dus ik moet me er bewust van zijn van Thierry zoekt weer grens op. Thierry zoekt weer weerstand op. Weer adrenaline junkie. Thierry heeft nu 6% vet. Thierry loopt er heel makkelijk doorheen. Ten opzichte van andere mensen. Ik heb heel veel discipline. Nu wil ik 10 kilo aankomen in 12 maanden tijd. Ik dacht, dat is een mooi leerproces. Waarom Thierry weer zo extreem? Ik zal het jullie uitleggen. Het is relatief niet zo extreem natuurlijk. Tenminste. Precies. Ja. Ik heb gekeken bij Men's Health documentaires. Veel extremer. Ja. Ik heb het met mijn vrouw erover gehad. Weer overleggen. Ik zeg, ik wil gezond blijven. Ik wil gezond groeien. Ik wil een beetje mezelf uitdagen. Ik ga niet die documentaires nadoen. Maar in 39 jaar... heb ik nog nooit zoiets gehad van... Wauw, wat een vet lichaam. En dan kan je weer denken, ja Thierry, je bent heel extern georiënteerd en je gaat jezelf vergelijken. Maar weet ik veel, als ik in de spiegel kijk, dan denk ik, ja, toffer dan gemiddeld. Gemiddeld leven accepteer ik ook niet. Ik wil een tof leven, op alle vlakken, ik wil ook een tof lichaam. Ik accepteer 3 augustus dat ik maar 65 kilo weeg en dat er maar een klein beetje spiermassa is en dat mijn benen echt onder de maat zijn. Lelijk. En vervolgens... Niet zo strek. Ja, precies, te strek. Vervolgens wil ik een jaartje er bovenop en dan wil ik 10 kilo aankomen. En dan vooral mijn benen wil ik daar mijn focus op gaan leggen. En toen dacht ik, nou, dan wil ik de beste van Nederland... wie is dat dan? Ga ik zoeken naar coaches? Ja, en dan is het gewoon iemand die allemaal mensen bij... Jasper. Helpt. Of die, Jasper is het eigenlijk, geloof ik. Ja, is Jasper. Ja, ik ken hem nog niet zo goed, dus dat weet ik. Maar die mensen op de Men's Health koffer. Niet het woord te zijn, koffer van Men's Health. Maar wel een tof lichaam bouwen. En waarom? Nu komt-ie. Ik snap niks van mijn lichaam. 39 jaar oud ben ik. En ik heb niet op school geleerd hoe je goed moet eten. Hoe je goed moet rusten. Hoe je goed moet ontspannen. En sinds ik ben gaan afvallen, heb ik gekeken van... Joh, Thierry had altijd al gezond. Maar toch te veel. Ja. Keuzes maken tussen walnoten en avocado. Wat doet dat met je lichaam? Ja, dit is hysterisch, jongens. 80% die dit nu luistert, die zal zeggen, Thierry, je bent weer hysterisch bezig. Maar ik zie het zo, ik doe liever dit, een studie op mezelf, dan een LOE-opleiding volgen. Nou ja, ik moet je eerlijk zeggen, ik hoor wel echt een groeien bijna Thierry die ik niet ken. Nu jij gewoon die 10 kilo over een jaar gaat uitspreiden. Ja. Want de Thierry van een paar jaar geleden, die zag een filmpje waarbij iemand in 2 maanden 10 kilo deed. Jij gezegd, ik ga het in de maand doen. En je wil gewoon weer sneller. Ja, mijn notitieboekje, hij staat doel 85 kilo. En ik weeg nu 65 kilo, 20 kilo. Is helemaal haalbaar. Dus dat vind ik echt top. En even los van het feit, maar daar hebben we het ook wel in de eerste over gehad.
dat het zo'n, en dat ik hoop dat iedereen dat wel voelt, en mensen die, ja, ik zeg het maar gewoon, toch een ongezond lijf hebben, dik of ik veel wat voor. Het is echt de opening naar gewoon een goede mindset. Dus ik weet best dat er gewoon ook genoeg mensen bezig zijn met groei, of dat nou financieel is, of dat op gevoelniveau. Je eigen gezondheid is echt stap 1. Dus ik durf wel te zeggen, tuurlijk zijn er mensen die heel dik zijn en ook een hele dikke portemonnee hebben. Maar ze zouden een nog dikkere portemonnee hebben op het moment dat ze met hun lichaam aan de slag zouden gaan. Echt. Boy. Het voelt als een gekke link die niks met elkaar te maken heeft. Maar nou ja, iedereen die er wel een beetje aan geroken heeft. Ik hoorde laatst, vond ik echt mooi, van een psycholoog of psychiater, weet ik echt niet meer. En die zei, neem geen mensen meer aan. Dat is wel een veel gevraagd iemand. Yeah. Die niet naar de sportschool gaan. Zo van, dat moet je gewoon als een soort basis doen. En pas daarna gaan we lullen. Want anders heeft het gewoon geen enkele zin. Dat vond ik echt mooi. Ja, ik ben zo'n persoon. Ik zeg dat ook gewoon eerlijk. Want de mensen die je aanneemt, moeten matchen met jouw kernwaarden. En jouw kernwaarde is bijvoorbeeld vrijheid en gezondheid. Ja. Inherent is het dus, nou hoef je niet naar sportschool te gaan, maar als het maar een beetje bewegen is. Exact, gewoon gezond. Ja. Ja. En dan, Thierry spreekt zichzelf tegen. Thierry vindt gezondheid belangrijk. Jongens, ik zit op 6% lichaamsvet. Is ongezond. Ik doe dat heel eventjes. Ja. Ik had bij mezelf afgesproken 8%. Dus Thierry is in een patroon terechtgekomen van, Nou, dat ging makkelijk. Nou, net zo goed naar 6% gaan. Dus weer een kwetsbaar moment. Thierry heeft een grote bek en leeft er niet naar. Zit nu op 6%. En ik wil nu gaan groeien op een gezondere manier. Eigenlijk is nog steeds ongezond. 10 kilo spiermassa schuld aankomen. Maar het is in ieder geval al weer erg. Goed, ik liep bulk. Ik vind het echt mooi dat je het doet. Ik ben er te kort vorige keer over gehad. Ik zou het niet, ik durf het niet. Maar ik gewoon dacht van ja, dan weet ik ook dat ik het tot in lengte vandaag moet onderhouden. Maar jij gaat gewoon echt groter worden. Ik keek naar Jason lichaam. En Desiree zei dat ook. Ze zei, mijn vrouw Desiree, die zei, Thierry, ik vind het helemaal niet mooi als je zo'n stierennek krijgt. Dat heb ik wel vaker gehaald. Ik heb een aanleg om een stierennek te krijgen. Tenminste, in haar opzichten. En een brede, vieze rug, zegt ze. Ja. En vervolgens spelen puntjes. Zij zegt, ik vind Jay, hoe hij het hele jaar rond is, heel mooi. Ja. Ik zeg, nou, dat vind ik dus ook. Niet te groot en mooi is een vetpercentage, een mooie sixpack en zo. Dat vind ik wel een mooie mens. Ja. Mentaal hoe die zich uit, maar ook in zijn fysiek. En ik zei tegen Erwin, waar ik PT doe, ik zeg, Erwin, ik train al anderhalf jaar met jou in de CrossFit. Jullie hebben de waardes, Tibor ook, en daarin hebben ze mij een beetje losgelaten. Thierry, het gaat erom dat je gezond bent en een sterk lichaam hebt. Dat is belangrijk. En hou op met wegen en dat vetpercentage. Snap ze en ik ben het ook deels één. Nee, maar goed, dat mag. Als je gewoon, maar ik heb zoiets van, jongens, ik snap niks over voeding. Ik weet niet wat 1000 calorieën is. Ik moet het heel even een paar maanden hebben afgewogen. Nu snap ik wat een eitje doet. Nu snap ik wat een bacon doet, wat een avocado doet. Ja. Nu hoef ik het in principe niet meer af te wegen. Nee. Maar ik heb dat moeten leren. Ik heb een studie op mezelf moeten doen. Maar Jay is ook wel een stuk jonger dan jij, hè? Ja. Je niet, hij heeft hele topgenen. Hoe dat werkt met testosteron en zo. Dat heb ik. Ja, maar ook gewoon leeftijd. Daar baalde ik zelf nog wel van. Ik dacht, jezus man, als ik dit allemaal had gedaan in mijn 20e jaren, dan was ik echt een kaster geweest. Maar goed. Ik zei dus tegen Erwin, jullie vinden gezondheid en een krachtig lichaam belangrijk. Ik zei, ik vind gezondheid en een mooi lichaam belangrijk. Ja, dat is heel eerlijk. En mij interesseert het niet of ik nou 80 kilo bankdruk of 120 kilo bankdruk. Dat interesseert mij. Ja, dat is het leuke van Anthony Cruijver, mijn trainer dus nog steeds. Die is precies zo. Bij hem, ik hoop niet dat hij dat als een belediging ervaart, maar dat, zo ken ik hem. Gaat alleen maar hoe het eruit ziet, hoe zijn lichaam eruit ziet. En daar zit dus ook, en dat heeft hij echt nog in de afgelopen jaren veel meer geleerd.
Dus inderdaad niet een beetje showen in de sportschool met hoeveel kilo het is. Nee joh, het gaat heel vaak om hele kleine subtiele bewegingjes. En pak maar gewoon minder gewichten, maar doe de oefening wel goed. Ja. Want daar gaat je spier van groeien. Dat waardeer ik heel erg van. Omdat ja, mijn huidige trainer Bram, die heeft dat nu ook. Die zegt, Thierry, nog zoveel. En dan lukt hem en hij zegt, stop maar. Je houding is niet mooi meer, stop maar. Ja, dat heb ik van hem geleerd. Ja. Hij brengt me af. Hij krijgt alleen maar naar mijn uitvoering. En we hadden 12 keer afgesproken. Dan moet ik er 12 halen. Hij zegt, nee. Ik ben ook slecht. Hoor. Ik ben zo slecht dat ik heb de afgelopen jaar dus veel gereisd. Nou ja, uiteindelijk sowieso niet zoveel gesport als ik had gewild. Maar die paar keren dat ik dat toch in mijn eentje in de sportschool ging, was natuurlijk ook al anders, want ik had het dan even een tijdje niet gedaan. Ja, ik had gelijk wel halve blessures, omdat ik gewoon dat doorgaan op een manier goed is. Terwijl Henry, die past gewoon het gewicht aan en zei, oké, we doen het dan niet 12 keer, maar we doen 10 keer. Of we doen het wel 12 keer, maar minder kilo. Terwijl zelf, en dat is wel denk ik voor ons beiden een groot leerproces, om toch liever te zijn tegen jezelf, zonder dat je zwak hoeft te zijn. En maar het is ook wel krachtig. Ja, je binnen je grenzen te blijven en toch heel erg jezelf gewoon goed genoeg te vinden. Ja, en daarom denk ik dat sporten is gewoon zo'n mooie metafoor van het leven. Ja, zeker, zeker. Weerstand opzoeken, zwakke punten erkennen, ja. Die verbeteren. Ja. Tegen de boom aanlopen met het sporten, in het leven ook. Ja. Je zwakheden, daar een coach op nemen. Ik ben extern georiënteerd. Dat houdt in dat ik erkenning zoek. Dat ik dus een mooi lichaam doe voor mezelf. Maar ook, ik vind het best wel leuk als jullie mij complimentjes geven over mijn lichaam. Nou, dan ga ik dus, heb met mezelf afgesproken. Ik ga het één keer in mijn stories delen hoe mijn verbetering is. Ja. Maar ik dit op mijn feed. Okay. Ik wil niet dat als mensen op mijn feed kijken, dat ze denken, oh ja, zo'n fitness jongen. Want dat ben ik niet. Gaat heel eventjes, maar voor de rest. Ja, ik denk wel dat ik het ga documenteren, die reis van 12 maanden, vooral voor mezelf. Ja. Want dat vind ik wel mooi. Maar ja, jullie kennen mij gewoon als de vastgoedman, de ondernemer, de podcast erover. En dat is mijn reputatie. Zeg ik even, ik snap je helemaal. Maar vanaf een afstandje kan je altijd makkelijk oordelen over iemand. Ja. Ik vind eigenlijk, met een goede caption, dus een goede tekst erbij, kan je dat nog steeds, ook de Thierry die jij bent, nou is dit wel een onderdeel van. En het doorzettingsvermogen en discipline. Dus ik zou het ook nog kwetsbaarder zijn. Ik zou het niet gek vinden om die foto toch te posten. En natuurlijk kan je, want ik vind het ook bijna een beetje laf. Dat je dan gewoon samen die energie. Ja, hè? Nu ga ik, ik ben net Tony Robbins geweest. Ik heb daar gevraagd, wie is de beste coach die mij kan helpen? Toen ben ik naar Timo Holgers gegaan. Ja. En ik ben super dankbaar wat hij met mij 1-op-1 heeft gedaan. En ik sport veel samen met Timo Holgers. Hij zei, Thierry, ik vind dat jij op social media te schreeuwerig bent. Ik zei, die snap ik helemaal, want ik heb mijn social media uitbesteed aan jonge jongens, omdat ik niet de hele tijd maar op mijn Instagram wil zitten. Ik wil focus houden op mijn gezin. Dus DM'tjes, dat laat ik door anderen doen. En mijn stories, mijn reels en zo, dat doen ook andere mensen. En ik ben in podcasten geweest, te gast. En daar worden stukjes uitgehaald, ja. Zonder nuance. Ja. Oftewel, je wordt in één keer een schreeuw lelijk. Ja. Ik vind het wel grappig dat notabene Tibor daar iets over zegt, maar goed. Daar heb ik het om ook. Nee, maar dat is goed. Ja, daar heb ik het met anderen ook over die van hem houden. En dan zeg ik, en dan vraag ik, jongens, dus ik heb een Jay gevraagd, vriend is met mij, Jesser. Alistair, en ik wil niet rollen over Timo, want ik hou van deze man. Ja, en ik ben heel dankbaar. Ik heb gevraagd, jongens, mag ik zo zeggen, ben ik lelijk geworden? Ben ik te vol van mezelf? Ben ik een schil lelijk geworden? En dat snap ik dat zo is, hè? Want er is een dun lijntje tussen succesvol zijn, vol van jezelf zijn, hè?
Ik sta op podiums. Ik moet zelfverzekerd zijn. Ja. Anders, kan ik niet voor 1100 man op een congres staan als dat voorzitter. Dus het is de lijn tussen zelfverzekerd zijn en de arrogant worden. Ja. Dat is het. Ik moet hem bespreken. Dus Hebben over Tibor. Maar gewoon zeg. Ik vind het heel goed dat hij het zegt. Ik maak er een geintje erover. Omdat ik denk wel dat hij, want hij is over het algemeen zelf tegenwoordig helemaal best rustig. Maar ik ken het gewoon heel erg. En ik vind het daarom goed dat hij ervoor waarschuwt. Omdat, en dat is het hele ding van arrogant gevonden worden. Waar dit een beetje over gaat. Ja, dat is iets dat andere mensen bepalen. Jij kan iets misschien helemaal niet zo bedoeld hebben. Of wat je zegt, het is een fragmentje uit een gesprek. De nuance wordt weggelaten, maar hey, het is social media. Daardoor denk je, hallo, daardoor kietel je iets. Ja. En dat is, ja, ik zou bijna zeggen, ja, je kan daar niet zoveel aan doen. Ik zou er ook niet te veel van aantrekken. Ja, een beetje op letten. Ja, maar ik heb er nog één, hè. Mark Soans, die zei, Thierry, we zijn bevriend met elkaar, is mijn accountability partner. Hij zegt, binnen mijn netwerk hoor ik nu af en toe dat mensen wel zoiets hebben van, die Thierry, die is ook wat commerciëler geworden. Let daarop. Dus Mark Soans doet precies hetzelfde op een ander vlak. Ja. Die brengt er wat anders. Die zegt niet, ik vind, hè, misschien vindt hij het ook. Maar hij zegt gewoon, ik hoor dat. Ik hoor dat mensen dat af en toe zeggen. Ja. Dus kijk daar een beetje mee uit. Ja. En ik vind dat super leerzaam. Ja, dat is ook super leerzaam. En ik ken dat heel erg van mijn radiowerkzaamheden. En nogmaals, soms neemt iets een vaart en dan weet je gewoon zelf, het is echt alleen maar de omgeving die veranderd is omdat ze mij zijn gaan kennen en ik ben gewoon altijd hetzelfde gebleven. Tegelijkertijd, als mensen willen zeggen, ja, je bent wel veranderd, dan denk ik ook altijd, ja, gelukkig wel. Want anders zou de groei ook stopzitten en ik heb juist heel vaak, en ook nu weer met de volgende stappen die ik op de radio ga doen, niet gedaan wat mensen dachten dat ik zou doen. Ja. Omdat dat bij me logisch was. En je hebt een imago, dus hè, ga lekker blijven mensen jokeren, dit, dat. Dat, ja, je moet er nooit naar gaan dansen. Niet nee. Ik heb een leuke vraag voor jou. Je ontwikkelt jezelf. Jij zal deze opmerking regelmatig hebben gehoord. Ik in ieder geval wel. Je wordt het gemiddelde van de 5 mensen waar het meest mee omgaat. Ja. Dat is de vraag. Ben je het daarmee eens? Een andere vraag is, neem jij liefdevol afscheid? Ik doe dat heel vaak. Hè? Dus daarin vinden kunnen mensen mij arrogant vinden. Maar ik sluit hem af met dan dat, ja, zeg ik joh, ik ben een bepaalde hoek ingeslagen. En daardoor match het niet helemaal meer. Dat benoem jij zo, Ja, dat benoem ik. Dat is echt hard. Dat vind ik echt mooi. En mijn hart is het, maar het is ook gewoon, ik zou het wel meer willen. Liefdevol. Tuurlijk. Liefdevol. En ik weet dat ik zuiver hart en liefdevol. Maar ja, ik neem regelmatig rond die relaties af. Ja, vet. En dat is wel chiquer, want ik moet zeggen, ik ben helemaal ruzie. Ik ben hele leven. Nee, daar ben ik ook wel goed in. Maar ik moet wel zeggen, ik ben wel zo iemand. Want even op je eerste vraag. Ja, ik geloof heel erg dat zo is. Dat je het gemiddelde bent van de mensen om je heen. Tuurlijk doe je het zelf. En het heeft echt geen zin als je met de 5 rijkste mensen van de wereld gaat zitten en je doet je armen over elkaar, dan word je niet rijk. Dus je doet het echt nog wel zelf. Ja. Maar absoluut werkt het zo dat je inspireert en dan heb je het over dingen. Nou ja, dat snapt iedereen. Maar ik ben wel zo iemand die nog 4, 5, 6 keer met iemand kan afspreken en eigenlijk helemaal leeg gezogen kan worden. Vanuit een soort van respect. Mijn onzekerheid, toen ik met jou afsprak, was dit. Okay. Heeft hij nog wel energie? Ja, ik heb je daar nog over gehad, hè. Dit heeft mij echt geraakt, omdat ik echt dacht, dit is zo mooi. En dat is ook wat eerlijke gesprekken als dit opleveren. Omdat je gewoon even een andere kijk krijgt van hoe iemand ergens over denkt. Dat is het inspirerende van een podcast, van überhaupt van mensen in verbinding. Want jongens, ik zal hem eventjes herhalen. Ja. Giel was een van de, in 2019, was de enige bekende Nederlander in mijn leven. Dus dan ben je onzeker. Wauw. Nou, het is niet dat we zo'n verhouding hadden, maar jij hebt het zo gezien. Ik was gewoon, jij was gewoon voor mij een guy bij de sportschool. Ja, ik was een guy bij de sportschool, maar
Ja, en bezig met persoonlijke ontwikkeling. Ah, fijn, ja. Ja, dus ik dacht, wauw, de eerste bekende Nederlander, wat gaaf. Dus zo keek ik naar je, dus ik keek tegen je op en heb je al een andere relatie. Zoals in de gym met Alistair. Ik ken die hele gast nu. We zijn, hij snap zichzelf voor te stellen. Ik zei, hier ben Jerry en ik ging weer verder met mij. Ja, zo wordt het. En dan heb je opeens een hele andere relatie. Ja. Heel evenwichtig, want ja, boeide me niet wie die was. Ja. En met jou, dus dan krijg je al een iets andere relatie. Als ik bij jou thuis kom, dan denk je, nee, wat gek. Ik ben bij Giel. Terwijl bijvoorbeeld Desiree was afgelopen vrijdag bij Jesser thuis. In de eentje. Ze zei tegen mij, toch, ja, het is wel een beetje gek, ja, om bij bekende Nederlander, zonder gezin, omdat ze mij een lief mens vinden en ik waardevol voor ze ben, ze willen met me afspreken en ik ga lekker met Cheyenne uit eten. Desiree heeft daar ook een proces in moeten maken. Cheyenne gaat alleen maar om mijn bekende Nederlanders nu, heel gek. Ja, nou, ik snap het een beetje en ik vond het goed om te horen, want om dit even af te maken. Jij, en ik weet, ik denk niet dat het in de podcast was, dat weet ik niet. Maar jij had een soort, je had een soort gevoel overgehouden aan onze relatie. Dat ik op een gegeven moment, niet thuis gaf. En jij zei, ik bedoel, wat dat betreft was je heel eerlijk ook over jezelf. Van ja, dat is bij mij een zwakke plek. Als ik dan een paar keer het gevoel heb dat ik op een zijspoor word gezet. Of ik weet niet hoe je het zei. Maar Je hield een beetje een volgafspraak Toen dacht ik, dat ben ik niet goed genoeg. Nee. Dat is, en het stomme is dat, of stomme, nee, dat vind ik wel heel logisch, vanuit mezelf gezien, raakte me dat heel erg. Want ik heb ook echt onze apps terug zitten lezen. En ik dacht, want soms ben ik wel zo'n lul, moet ik eerlijk zeggen hoor. Want ik dacht ook, oh, ik ben zo'n gast, weet je wel, ik denk dat iedereen het wel kent, die dan bezig is met een antwoord. Er komt iets tussen, je doet het antwoord nooit. En een paar maanden later wil je diegene een antwoord sturen en dan denk je, fuck. Ik heb het nooit verzendigd, maar Maar vervolgens ben jij dus eigenlijk een soort arrogante gast in diegene. Dat zou kunnen zijn. Zo vaak dan ben ik het vandaag ook aan het schoonmaken. En dan ben ik in mijn gedachten, ik heb Giel nu beantwoord. Nee. Goed, dus ik dacht, ik zal vast hebben. En soms doe ik dat hoor. Ik zit mezelf hier niet schoon te blijten. Maar ik dacht, ik zal wel een paar keer niet gereageerd hebben daar op een appie. Of misschien was het ook... ik moet zeggen, op basis van wat jij zei, ging ik mijn app-conversatie met jou teruglezen. Ik dacht, volgens mij heb ik elke keer wel gehad. Ik snap ook wel wat je bedoelt. En misschien, weet je, dat is het hele ding. Jij hebt het zo gevoeld, dus is het zo. Ja, daarom wil ik het over hebben. Want jongens, ik zeg, hoe ronden jullie... ik hoor wel eens relaties af. Ja. Dat doe ik op een respectvolle manier. Tenminste, dat vindt Jerry, hè. Dat kan de ander anders ervaren. Maar dan wil ik weer kwetsbaar zijn. En jongens, jullie kunnen weer nu weer denken, oh ja, wat een jankverhaal, hè. Dat kan. Sommigen vinden dit interessant en sommigen niet. Dat ik dan ook gewoon zeg, Thierry kan soms dus zelfverzekerd relaties afronden. En soms ben ik dus super onzeker. En dat was dus het geval in 2000, weet ik veel, 21 of zo, 22. Nog niet eens zo lang terug. En dat vertel ik dan tegen Giel. We gaan de landing inzetten, dus ik ga wel eventjes aanmelden bij Middenmeer. Middenmeer Radio, Pablo Delmoor, Victor 2, 2 Minute Towers hier. Oh, een heel andere persoon zit eventjes een paar seconden naast. Mooi, hè? Ja, dan ga je weer eventjes professioneel... Dat is ook wel een mooi onderwerp. Wanneer heb je masker op? Dat is een hele... Want ik heb opeens de hoed op, de pet op van een piloot. Ja. Zakelijks. Kijk. En ik kende het natuurlijk heel erg vroeger. Toen ik naar de radio luisterde, was dat nog heel erg een ding. Er was een discjockey, een soort ontastbare persoon op het troon. En die ging jou even vertellen wat het weerbericht ging zijn en zo. Dat is echt een beetje hoe ik ben opgegroeid. En ik heb dat in het begin ook nog wel gedaan. Maar dan kreeg ik het meeste reacties eigenlijk als ik uit die rol schoot. Als er iets misging bij de lokale omroep. En dan kreeg je sowieso niet zoveel reacties, maar meer een beetje van de mensen daar op de werkvloer. Die zeiden, dat was leuk. En ik dacht, dat is helemaal niet leuk, het ging mis. Maar ik voelde wel aan alles, dan ben ik mezelf, dan stap ik uit die rol. Ja. Maar om antwoord te geven op je vraag, ik vind het een mooi onderwerp. Omdat ik ook ergens denk dat bijna alles een masker is of zo. Ja, dat je verschillende maskers hebt. Ja, ik ben ermee eens. Van het ene masker. Weet je, als ik ben af en toe onzeker.
Ik moet nu naast jou een hele zelfverzekerde man zijn. Al zou ik bijvoorbeeld dat gevoel niet hebben. Ik moet mij identificeren met een zelfverzekerde piloot. Ja, ja, ja. Anders heb jij zoiets van, what the fuck ben jij nu aan het doen? Ja. Ben jij geen ervaren piloot? Dan kan je al helemaal niet een podcast opnemen. Ja, ja, ja. Veiligheid voor alles. En op middenbeer hebben ze gezegd van, Thierry, het gaat supergoed. Je bent comfortabel. Je hebt zelfs helikopter. Jij kan er wel als je buiten het circuit gaat vliegen. En je laat de andere persoon vooral. Ja, zo werkt het natuurlijk ook gewoon. Ik bedoel, een masker, letterlijk, als jij een clownsmasker opzet, dan ben je ook een clown. Dan zie je er in ieder geval zo uit. Dus in dat opzicht, we hebben het gehad over modeling in de eerste aflevering. En dat is zoals het werkt. En als je daar zelf in gelooft, ook als je het hebt over een liefde, zorgzame vader, dan word je dat ook. Dus cool. Dat op zich, het klinkt allemaal heel negatief, masker, alsof het allemaal een soort... Hier kunnen we het niet over hebben, want het is een mooie. En sommigen zeggen, fake it till you make it. Ik ben het daar dus deels mee eens. Want ik deed mijn eerste les helikopterpiloot. Ik ben die persoon naast mij, die instructeur, ben ik gaan modelleren. Ja. Al zijn gedragingen, hoe hij praat, hoe hij articuleert door de radio. Ik ben alles gaan nadoen, want dat maakt mij een goede piloot. Dat is toch top? Nee, maar zo heb ik vroeger jarenlang hier over Winkel nagedaan, Appartel, hoor ik het toe met Vera. We gaan de landing inzetten. Ja. En houdt in dat ik nu niet meer kan praten met jou. Oké. Okay. Maar is dit ook de afronding van het gesprek dan? Ja, laten we dat... Want dit is echt uniek wat hier gebeurd is. Dat wil ik toch nog even één keer zeggen. Ik hoop dat is ja, ik hoop het ook, maar daar ga ik gewoon vanuit. Als je er getuige van bent en je hoort of ziet dit dus, dan is dit de eerste worldwide podcast vanuit de lucht. Dus niemand in de wereld. Geloof ik. Ik heb gegoogeld en op YouTube gezocht. Er zijn wat pilotenpodcasten. Er zitten gewoon aan een baardje in hun pilotenpak. Ja, ja, ja. Maar niet in het vliegtuig. Maar dat komt ook gewoon. Ik heb hier ik heb alle podcasten aan de grond opgenomen. Omdat veiligheid voor alles wilde. En dit is goed besproken met iedereen. Van kan dit? Onder welke voorwaarden kan dit? Zo eigenlijk. Dus bedankt voor het kijken. Ja. Vergeet je niet te abonneren. Druk op de like-knop. En deel dit ook met je netwerk. Wat wil jij allemaal nog delen ter afsluiting? Ja, nou, ik wil nog even zeggen, omdat jij bent voor het eerst nu op Spotify. Daar kan je ook reageren. Vindt Spotify ook leuk, dus dan kan je ook abonneren en doe dat ook allemaal daar. Ja, ik hoef verder helemaal niks te zeggen. Ik ben blij dat we nog een keer een date hebben gehad. Gewoon van mens tot mens en leuk dat we de lucht in zijn gegaan. Als je denkt, wat lult dat mannetje van de radio, wat zo ken ik hem alleen. Van dat ene masker, zal ik maar zeggen. Check dan zeker Koekeroe, K-U-K-U-R-U. Op een hele andere manier voeren we daar gesprekken. En je hebt me wel weer geïnspireerd. Niet alleen qua inhoud, maar ook wat je zei over Jay. En we hebben het vorige keer gehad over iemand die ook op jouw event komt spreken, zag ik Roland Kaan. Ja, zeker. Ja. Op hotel Orpington 2, turning left and downwind 2-3 voor full stop. No. Ik ga daar toch een soort serie mee doen. Vind ik leuk. Roland Kaan, die heb ik ook uitgenodigd. Ook een mooi mens waar kippenvel van kreeg. En hij gelukkig ook van mij, zei hij. Dus daar krijgen we energie van. Ja. Als je aflevering 1 nog niet hebt gekeken, bekijk die dus ook. Want dit is aflevering 2 met Giel, die is belangrijk. En check de website www.vastgoedcongres2023.nl. Ik hoop dat Giel komt, Alistair komt, gewoon als gasten. Maar Roland Kaan komt als spreker. Ik ga het niet meer benoemen, want ik ga me nu op de landing focussen. 25 sprekers, check gewoon de website. Vastgoedcongres.nl, Willem Middelkoop komt ook onder andere. Ik neem het wel gewoon even over. Vastgoedcongres 2023. Oh, sorry. 2023. Terwijl ondertussen, dat vind ik echt fantastisch, de hele tijd klinkt alsof er een obstakel is. Nou, dat klopt wel. Aan het recht op het midmonar. Maar dat is het circuit, hè? Op het jouw volgende toe. Turning final. Critical. Duim je zo omhoog. Thierry, fantastisch wat je doet. Oh, als jij er doorheen zat, de oude hoeren, dat kan dus niet, hè? Want dan neemt hij alleen maar mij op. Oh.
Dus wat jij zei, dat hebben ze niet gehoord. Oh, nee, wat jij bedoelt is een poppetje. Ik ga nu de landing inzetten, dus jij mag ouwe hoeren, maar ik luister niet meer naar je. Het zou zo kunnen zijn dat we een doorstart moeten maken. Wees er ook op voorbereid. Doorstart? Dat betekent dat in radiotermen betekent dat twee plaatjes achter elkaar namelijk. Dat de landing niet perfect is. En dan ga ik gewoon nog een keertje proberen. Oh. Nou, het ziet eruit alsof midden in een van het graanveld neerstort. Maar nee, ik zie daar een mooie grasachtige landingsbaan. En ja. Ik denk dat het gelukt is. Nee, ik maak een doorstart. Een doorstart. Geen 10 en dan ga ik hem precies. Doorstarten. Te veel Diebelen. Baan, nee, te veel baan opgevroten dan al. Op perfect to go right. Ja. En dat is wat ik zei. Alle landingen moeten perfect. En anders niet. Nee, dus ik zit hem even proberen om te buigen. Want inmiddels weet iedereen wel dat succes is eigenlijk die ene keer dat je weer opstaat na het vallen. Maar als ik hem koppel aan een landing, is een succesvolle landing. Ik weet niet zo goed deze kan buigen. En nu moet je weer helemaal zo'n soort rondje maken. Zo hé. Ja, en dat is dus... hoort bij het leven. Ja. Wij waren te veel bezig met de afronding van de podcast. Ja. En dan gaat mijn landing lelen. Ja. Dus nu ga ik echt niet meer ouwe. Tot bij de volgende podcast. Ciao, ciao. Doei.